De dagelijkse zorg voor een tiental schapen ligt voor een groot gedeelte in handen van acht tienermeiden. Zij letten op de gezondheid van de dieren en geven ze iedere dag ook water. De schapen moeten Park Zuiderveld kaal grazen. Het gemeentelijke park is in eigen beheer van het dorp en er is door de dorpsbewoners gekozen voor een fruitboomgaard en een schaapskudde om invulling te geven aan het park.